Goedemorgen bij weer een nieuwe vlog van Caravan Kamperen. Ik ben al sinds 5:15 mijn nest uit. Het is nu 9:15. En er reed net wat langs. En nu is die eruit. En de ander, ik zie hem niet meer. Die, ik weet niet of je hem ziet. Maar er reed dus een veejacht langs, want Hans die zit zo. Oh, wat mooi. En zo hoor ik links, hoor ik een rits opengaan. Is dat wat ik denk? En binnen gaat een gordijntje aan de kant. Dat is een dikke veejacht. Hij klapperde vanmorgen weer ook een liedje langs. Ja, dat klopt. Dat hoor ik ook. Wat was hij daar naar de andere kant? Ja. Hij zit recht in, hè? Blop. Kan je nog zien dan daar? Ja, nee. Dat kon ik ook wel toen hij weer terug kwam. Ja, dat hoor ik ook wel. Ik moest vanmorgen nog wel een beetje lachen, want ik was natuurlijk heel vroeg, zoals ik net al zei. En daar lag een boot en die meneer die moest zo overgeven. Die heeft al 7 keer over de reling gehangen. Ik dacht, gaddamme, en dan zwemmen straks allemaal weer kinderen in. Ik wou zeggen, zullen we een koffietje doen, maar ik heb al 3 bakken op. Ja, ik ook al 2. We moeten de kar nog even fascineren. Ja? Of voor zo'n ijzerbroodjes. Nee, natuurlijk niet. Wat denk je? Het is hier de spar niet. Ja, dat weet ik dan niet. Oh, maar dan loop je even naar voren als je er zin aan hebt. Haal je er daarheen. Je kunt er ook gelijk in met hem. Betaal jij? Tuurlijk. Good morning! Dat hadden we al gezegd, hè? Ja. Ja. Maar dat maakt niet uit. Nee. Het is nog steeds een goede morgen. Ja. 21,5 graad. Beetje bewolkt. En we zijn onderweg naar Snits. Alwaar de braderie aan de gang is, volgens Helene. Ja. Maar goed, wij hadden gehoopt dat de jongens mee wouden. Maar dat willen ze niet. Nee. Zeg nou, maar wij gaan niet de hele dag op de camping zitten. Dus zeg ik, dan ga Daan mee. Ja, maar waarom mag Niels dan wel bij de caravan blijven en ik niet? Ja, is waar. Dus ik zeg, als je ruzie maakt en ik kom erachter, is het de laatste keer. Snijk de tent ervoor in, ga ik naar huis. Dus, nou, hoop van zegen dan maar. We hopen dat het goed gaat. Ah, vast wel. Gisteren ging het ook goed, hè? En eergisteren ook. Maar toen was het iets minder lang natuurlijk. Nou, de brug, wij gaan wel gezellig even naar Snee toe, struinen over de braderie. Lekker even lopen, bootjes kijken. Yes. Nou, tot in Sneek. Tot in Sneek. Op de achtergrond de bekende watertoren. Gaan we misschien straks nog wel even van dichterbij bekijken, toch? Ja, en we komen nog wel weer hier, denk ik. Ja, vast wel weten. Dan is het misschien wat minder druk. Als het zomer weer blijft wel. Het is hier heerlijk. Het is goed druk op de braderie. We kregen net bericht dat Maarten niet zo leuk nieuws had met zijn auto. Maarten had ook met zijn auto. Megatronic naar de bliksem. Ja, van de DSG-bak. Ja, dat is erg balen. Maar goed, dat gaat opgelost worden. Horen we dus, En we zien ze vanzelf in Friesland. En dan komen ze vanzelf nog in Friesland aan. Daar ben ik ook niet zo heel bang voor. Dus. Maar ik heb de Weber bij me, dus het kan gebeuren. We zijn zo lang. Standaard ritueel bij de Killfix tent. Maar er wordt altijd wel een jasje of een vestje meegenomen. Ook deze keer weer. Ik weet het niet. Jij zegt niet of je het vindt staan. Oh, dat weet ik ook niet. Hè? Het is geen geld in ieder geval. Dan moet je mannen, is geen geld, het is gratis. Nee. Oh. Maar ik ben meer van het blauwe normaal, hè? Nou, dat is wel een beetje de mandarijnkleur. Oh. Zitten we dan? De jongens niet eens mee. De jongens willen zelf niet mee. Nee, precies. Maar wij genieten er wel van. Nee. Dus jongens, jullie hebben lekker pech gehad. Wij hebben een lekkere puntzak vandaag. Heel rondje. Nou, is het bij eentje gebleven? Of 2? 2. Lekker man, zijn ze lekker? Heb je geproefd binnen? Nee, maar ze zien heerlijk. Ze lijkt een beetje op die van... De slager uit Heno. Makers.
Heerlijk. Het is echt fijn. Ja. Ik kreeg net een appje van mijn moeder. Het regent naar Pijpenstelen. Nou, laat het daar regenen. En niet hier. Dat sowieso. Prima toch? Dat sowieso. Het is al beneden. Zie je, dat zijn mooie bloemen. Daar. Ja. Ja. Mooi hè, met allemaal die trapjes zo. Ah. Lovely flowers. Het is bijna romantisch. Nou, of niet? Hallo. Het scheelt dat ik er ook in. Ja. Als een duo, ja. Ja, maar ik ben echt niet romantisch. Ja, als een duo. Nou, maar waar we in de buurt komen. Maar ik denk dat het wel een goed is. Hoezo de grillworst bekijken? Kijk hoe lief die is. Nee, hij ruikt zo lekker. Oh, hij ruikt zo lekker, ja. Nou, waar gaan we eten vandaag, hè? Wij hebben natuurlijk al warm gehad eigenlijk. Ja. Warm. Nou, ik niet zoveel, denk ik. Ja, maar de jongens die moeten eigenlijk nog even wat hebben. Ja, dat weet ik wel, maar... Lichtwerking en dundring. Dus... Ja, nou, we kunnen ook wat doen en dan fruit of zo, hè? Wat doen en fruit na. En wat is wat doen dan? Wat is wat doen dan? Ik kan ook zo'n pizza halen. Oké. Okay. Zo'n verse, zeg maar. Ja. En doen gewoon wat extra groente stroop. Nou, die kunnen we wel delen. Ja, ik heb maar 2 punten genoeg. Oké. Okay. Ja, ik heb 2 pizza's wel. Nou, de brug is weer zakkende. Dat is minicamping de Wetterspetter. Daar zijn we ook wel eens een aantal keren geweest. Ja, het is altijd heel schoon sanitair gewoon. Ja. Echt keurig. Aardige mensen ook. Aardige mensen. Nou, dan kom je hier zo naar de andere kant van de weg. En dan kun je zwemmen. Kan je zwemmen en dan vaar je zo het Egemeer op. Ja, we hebben al een paar keer gestaan. Ja. Ja, de jongens toen ze heel klein waren, vermaakten die zich daar echt op het best. Volgens mij hadden ze daar ook schelters, hè? Ja. Toch aan het water, maar niet direct dicht bij het water. Ja, dat dus. Ze moesten wel de hele dag een reddingsvest om voor ons. Ja. Maar dan stonden we toch lekker bij het water. Ja, als we dan wilden... Gewoon zo even heen lopen. Ja. Ook varen, vissen. Maar de jongens niet gelijk bij het water. Ja, en nu staan we het liefst met de haringen in het water. Zo, ja, ligt er maar net op welke manier. Ja, nee, dat is ook zo, ja. Ik wou zeggen, want als je voeten daarbij nat zijn, dan ja. Is het niet goed. Even kijken of dat wil. Ik ga gewoon in de
Ja, maar als je nu op de pootjes eronder, onder de pootjes doet, neem je iets verder waar het over was. Ja. Ja, dan gaan we zo. Ja. Wat is het trouwens, zo'n ding? Ja, dat is een fiets aanmaken. Een elektrische pizza oven, daar kom ik voor. Okay. Ja. We moeten deze even helemaal afronden. Daar is die. Ik heb alleen thuis met verse pizza, hè? Of eigen gemaakt. Eigen gemaakt pizza, maar dit is een verse pizza. Nu heb je verse pizza van de Sinterklaas. Zullen we hem aanzetten? Ik weet niet of dat moet, om zo maar te zeggen. Maar de pizza steen moet eerst even warm worden. Als het goed is, verwarmt hij nu voor. Hij is ook veel groter dan. Volgens mij is het hier 2200 watt. De pizza maker. En ik zal eens even kijken wat het aan ampère strekt. Oh, 6,5 ampère, dus dat valt mee. Hij staat op 6,5 ampère, dus dat kan mooi. Dus het ding kan wel meer, vaker mee naar de camping. En dat is dus een pizzamaker. Nou, toch een redelijk actief dagje gehad vandaag. De braderie in Isneek gelopen. Vanmorgen vanmiddag met een heerlijke puntzaak. Jullie gezien. We hebben vandaag eigenlijk nog lekker een uur, anderhalf uur geluierd hier aan de waterkant. Lekker in de zon gelegen, onder de parasol. En net zijn we nog even op de fiets gesprongen om in Stavoren een verse pizza te halen bij de Plusmarkt. Ja, het was toch nog bijna ruim 25 kilometer. Ja, 25 kilometer heen en terug. Dus nou, hebben we de beweging weer gehad. Dus en het is nu een uurtje of... Nou, 7:15 dus. Mooie tijd om aan de pizza te gaan. Niels die verveelt zich de hele dag al een beetje. Ze zijn allemaal moe. Allemaal uitgeput. Daan die ligt op bed te slapen. Die is ook helemaal munt. Dus. Ik hoor dat er de pizza klaar is. Kijk eens, het is toch verdoeld net echt. Ik vind het echt, joh. Het is echt een... Het is een geweldig ding. Serieus. Die met al die tomaten bij. Nee. Oh jee. Oh. Nou, dat puntje er maar gewoon in vieren. Nee. Ja? Dat is echt bekant hoor. Punt er maar in vieren doen, allemaal eerst een stukje. Moet ik daar nou wakker maken? Ja, natuurlijk. Je moet er wel eten, maar dan moet je niet langer aan het lopen. Oh. Nou. Nu ga je even aan tafel zitten hier. Kom eraan. Ik ga gewoon heel eten. Smaakt die jongens? Ja. Lekkere pizza, hè? Dan krijg je ze thuis echt nog niet uit de oven. Stond niet. Lekker. Nee. Goeie pizza. Dit heb je ook bij de pizzaboer. Ja. Dus een goede aanwinst. Ja. Maar je kan er zoveel meer nog mee, zeggen ze. Bolletjes plakken, maar denk ik, hoe moet je dat toch doen? Dat kan. Omdat die plaats zeg maar zo hoog is. Ja. Nou, lekker. Hoega. Danny Christian en zijn marsupilami. Christian en zijn pizza salami. Danny Christian en zijn pizza salami, ja. Het was heet. Ik had bek aan verbrand. En maar proppen. Ja,
Maar vooral blijven proppen. Vreselijk manier. Zelfvreselijk. Maar nee, ik ben zelfvreselijk. Zelfvreselijk. Hoe je en zijn bloed. Dat was weer een dag, hè? Ja. Ik weet niet hoe laat het inmiddels is. Het is 11 uur, denk ik. 11 uur. 10 voor 11, bijna. Ik zit geweest. Achter de drank. Hans zit achter de drank. Een drankje, klein drankje. Heel klein drankje. Een beeldje. Nou, Daan is net terug. Zit prima vermaakt. Ja. Na een uurtje slaap van vanmiddag. Ja, was je moe, hè? Anderhalf uur. Nou, lekker even een slaapje. Dat doet een mens goed soms. Nou, Niels heeft de knollen ook op. Die zit de hele dag een beetje te hangen bij de tent. Mm-hmm. Nou, ik had eigenlijk wel een fijn dagje vandaag. Ja. Sneek was gezellig. Toch? Lekker gefietst naar Stavoren. Ja. Lekker pizza gegeten. Nou, we zijn schoon. We hebben even gedoucht vanavond. Het was erg druk in het toiletgebouw. Meestal pakken we tegenwoordig samen de familiedouche. Dan, ik vind de normale douches erg koud. Nee, joh. En de familiedouche, die kun je regelen. Oh, en ik had vanavond een douche. Die straal was zo hard. Ik kon er bijna niet onder staan. Ja. Zo zie je. Welke douche? Wat laag je de dan? De eerste, bij de dames. Oh, dat is daarin. Ja, nou, dan gaan we dat doet gewoon de receptie, zeer. Hè? Bij de receptie, ja. Die doet echt zeer. Daar ga ik dan heen. Nou, eigenlijk hebben we van de week gigantisch moeten lachen. Jullie weten dat we ledverlichting op de caravan hebben, maar hij verlicht hier gewoon de hele... Ik kan de hele haven verlichten. Ik zal even de afstand beneden pakken. Goed. Nou, misschien moet dan iemand hier het licht even een beetje uitdoen zo. Moet je knopje er maar even bij, of de hand er maar even bij houden, dat je hem zo weer aan kan doen. Nou, het is hier nu helemaal donker. Ik schijn jullie even richting de haven. Hij staat nu op 5% en nu op 100. Ja, je ziet het bijna niet volgens mij. Dus ik kan ze zo even. Hop. En ik kan ook nog even. Ik denk dat je het helemaal ziet. Even Disco Inferno doen. Zo, nou mooi geweest, anders wordt het helemaal gek. Die man is al boos volgens mij. Echt? En die kijkt dan ook. Dus. Nou. Oh. Dan gaat hij zo weer vandaan. Ja. Nou, we willen jullie bedanken voor het kijken. Geef een duimpje omhoog als je dit leuk vond. Abonneer je op ons kanaal Caravankamperen als je dat nog niet hebt gedaan. En met het belletje aan mis je eigenlijk geen enkele video. We hebben vakantie, maar we proberen toch zo links en rechts wat te editen. Dus, ja. Het is gewoon eigenlijk heel mooi weer. Het is heel mooi weer, dus ja. We genieten erg van het campingleven. En vloggen is eigenlijk een beetje hobby, hè? Dus het moet ook geen moeten worden. Nee. Toch? Nee. Maar als we weggaan, gaat de camera eigenlijk altijd wel mee. Dat vergeten we nooit. Dus, Het komt er vanzelf op. Maar we weten alleen niet wanneer. Nee, precies. Wanneer we zin en tijd hebben. En ik heb natuurlijk ook nog een aantal technische video's leren, waaronder het monteren van de fietsendrager, de ledverlichting monteren bij maten. Barry had je volgens mij ook nog wat gedaan. Van Barry is een camper, Barry en Chantal is een camper, hebben we ook nog wat. Maar dat komt wel als het een beetje camping komkommer tijd is. Als we dat gedaan hebben, dan zetten we dan die video's wel een keer in elkaar. Maar die krijgen jullie nog wel te zien, dat komt allemaal nog wel. Dat ligt allemaal nog op de plank dus. Dat komt wel. Nou. Dat was het dan, hè? Ja, dus, tot morgen. Ik zou zeggen, tot morgen. Bye bye. Doei doei.